Patricia. Lucinda. Jij bent natuurlijk wel de expert op het gebied van zelfliefde. Yes. Maar ik wil natuurlijk wel weten als rookie, wat is zelfliefde? Nou, zelfliefde gaat echt over jezelf omarmen met alles wat daarbij hoort. Dus de good, the bad, the ugly, alles wat daarbij hoort. Mm. Echt jezelf helemaal omarmen en dat alles er mag zijn en dat het goed is. En dat je daarvan uit gaat kiezen voor jouw leven. Jouw behoeftes, het leven wat jou, bij jou past. Mm. En we zien heel vaak natuurlijk in onze maatschappij dat je 10k per maand moet verdienen. Oh, of dat je altijd in het buitenland moet zijn, ja. Of weet ik veel wat. Ja. Voor mij gaat het echt over creating your own rich life. Op jouw voorwaarden. Mm. Vanuit liefde voor jezelf, wat echt bij jou past. Mm. En voor de een is dat die vakantie, maar voor de ander is het gewoon lekker veel thuis kunnen zijn. Ja, precies. Maar het gaat echt om de reis naar binnen en kijk van, maar wie ben ik nou echt? Mm. Wie ben ik nou echt onder al die lagen van conditionering, van wat ik heb meegekregen vanuit mijn jeugd, vanuit de maatschappij? Mm. Wie ben ik en waar word ik gelukkig van? En ja, ik heb zelf ervaren hoe meer je van jezelf gaat houden, hoe makkelijker het wordt om ook grenzen aan te geven, hoe makkelijker het wordt om te kiezen voor het leven waar jij eigenlijk van droomt. Ho, wacht. Nou ga ik snel. Nou, nee, ik vind het wel heel erg leuk, maar dat is een hele brede uitleg van zelfliefde. Ja. Want duidelijk hieruit is natuurlijk wel, jij hebt iets ervaren, het is bij jou duidelijk gebeurd. Mm-hmm. Waarom is het voor jou zo belangrijk? Wat is er gebeurd? Wat is er gebeurd? Wat is er gebeurd? Nou ja, ik heb ervaren en om me heen gezien dat zelfliefde echt de sleutel is naar gelukkig zijn eigenlijk. En wat ik heb gezien, als je echt die reis naar binnen maakt en van jezelf leert houden, dan ga je ook je leven inrichten, niet alleen vanuit het ego gedreven, maar vanuit je hart gedreven en ook vanuit je ziel gedreven. En dan ga je meer geluk ervaren in je leven. En hoe is dat nu gekomen? Hè? Want dat is eigenlijk jouw vraag. Ja, dat is echt een hele reis geweest. Weet je, het is echt een hele journey. Dus ik kan niet één ding zeggen van, oh ja, dat was het moment dat ik dacht, zelfliefde, dat is het. En nee, dat is echt alle puzzelstukjes die voor mij bij elkaar kwamen. Mm. En de puzzelstukjes van mijn eigen leven, waarin ik heel weinig zelfliefde heb ervaren. En vanuit het weinig zelfliefde ervaren, ging ik allerlei verschillende mechanismen en patronen inzetten. Mm. Om die liefde ook buitenaf naar me toe te trekken. Mm, mm, mm. Dus kijk, als mens willen we allemaal erkenning. Weet je, dat staat ook in de basisbehoefte. Als je kijkt naar de piramide van Maslow, komt erkenning, komt daarin naar voren. Veiligheid. Mm. En ik kon die niet goed bij mezelf vinden. Mm. Dus ging ik die buiten mezelf zoeken. En ik denk dat dat herkenbaar is voor heel veel mensen. Mm. Dus ik ging mechanismen inzetten als me verantwoordelijk voelen voor andermans geluk. Pleasen. Echt zorgen. Ja, echt zorgen voor anderen. Maar daarin mezelf helemaal vergeten. Even een vraag, hè. Want als ik jou zo hoor, dan de vraag die bij mij blijft knagen is, is zelfliefde wel de juiste woord voor wat je nu omschrijft? Want vooral als jij zegt, het gaat om dat leven creëren. Daar hebben wij het van tevoren al over gehad. 12.000 mensen gaan één cursus volgen en ze hopen uniek eruit te komen. Mm-hmm. Maar dat bestaat gewoon niet. Je moet je eigen weg erin vinden. Een weg wat bij jou past, bij jouw doelen, bij jouw normen en waarden. Maar is dat nou de echt de omschrijving van zelfliefde, vraag ik me af. Want ik vind zelfliefde, dat is een soort, dat is een puntje van de berg, weet je. En dit vind ik eigenlijk veel, veel meer. Het gaat om een leven creëren in zoveel mogelijk als wat mogelijk is om het wat te creëren. En daar ownership van te nemen en bewust ermee bezig te zijn met dat deel waar jij invloed op hebt. Ja. En zoals ik er naar kijk, is dan zelfliefde is eigenlijk, is niet het doel, is niet de eindbestemming, maar is het middel om daar te komen. Mm. Zonder zelfliefde ga jij geen keuzes maken waar jij blij van wordt. Want dan ben je alleen maar bezig met alle anderen om je heen. Of je laat je gewoon leiden door wat hoort of wat je hebt geleerd. Mm. En, maar word jij daar echt gelukkig van? Mm.
wanneer jij de reis naar binnen maakt en gaat kijken van, maar waar word ik nou eigenlijk blij van? En wat zijn nou eigenlijk echt mijn talenten? In plaats van dat je klaargestoomd wordt op een bepaalde manier door het onderwijs en de maatschappij inkomt. En nou, dit ga jij doen en dit hoort zo. En waarschijnlijk heb je ook vanuit je ouders allerlei dingen meegekregen die je onbewust toch hebt overgenomen. En waar je graag aan wil voldoen. Hé, maar bij jou hoor ik niets anders dan wat Michael Pelagic zegt. Over het ideale leven, het droomleven. dat gedeelte wat maakbaar is, 100% iets mee doen. Waarom noem jij het dan zelfliefde en heeft een andere omschrijving? Heeft dat echt te maken met wie jij bent? Dat jij dit zelfliefde wil noemen of dat je vindt dat het onderdeel is van zelfliefde? Ja, ik vind Michael Pelagic echt fantastisch hoe hij dat neerzette. En wat ik zie en waarin ik een verschil zie, is dat het vanuit hem meer, en dat is logisch, vanuit de mannelijke energie komt. En waar het bij mij om gaat en wat meer mijn, ja, wat ik wil teachen, zeg maar, gaat over een combinatie. Hij heeft het heel veel over mindset, over rust in je hoofd. Ik ken hem niet hoor, ik ken zijn naam, sorry. Maar ik dacht, ik zeg dat, want het lijkt alsof de uitkomst hetzelfde is. Dus I'm a rookie, maar dat maakt niet uit. Voor mij gaat het echt veel meer lagen dieper. Meer over echt je kern en wie ben je nou? En master your mindset. Dus bijvoorbeeld, hoe kan je je mindset daarbij helpen om bij dat doel te komen? Voor mij gaat het niet alleen om mindset. Het is voor mij alles wat samenkomt. En dat maakt ook dat ik vanuit die holistische blik kijk. Dus ik kijk van, hoe zit dat mentaal? Hè, dat is een onderdeel. Ja. Maar ook fysiek, emotioneel, spiritueel en energetisch. Al die punten, die komen bij elkaar. En dat is dus waarom het zelfliefde voor mij is. Ja. Omdat dat gewoon, weet je, als we helemaal teruggaan, ik geloof erin, helemaal terug naar de basis, zijn we allemaal puur liefde. Maar er zijn allerlei lagen omheen gekomen. Of je hebt trauma's meegemaakt, ervaringen doe je in je leven op, waardoor je pijn hebt ervaren. En ons brein, en dat is wel weer interessant, want dan kom je bij het stukje mentaal, is zo, zo zijn wij gemaakt in ons oerbrein. Ja, die wil jou veilig houden, die wil jou in je comfortzone houden. Dus als jij een eerdere ervaring hebt gehad die heel pijnlijk was of heel negatief was, ja, dan zegt jouw brein van, hey, dat ga jij niet meer doen. Maar daarmee kan je ook wel een stukje, eigenlijk jouw eigen potentie blokkeren. Ja, precies. Ja. Ja. En het is ook wel mooi als je realiseert dat wanneer je brein zegt, doe dat vooral niet, dat dat alleen maar een soort ember is, hoe heet dat, een oranje licht. Maar er zit heel veel erachter, wat nog heel veel te ontdekken valt. En de mensen willen graag een nieuw leven hebben of andere ervaringen, of de tijd langzamer gaat, dan is de kunst dat je inderdaad gewoon zegt van, ik ga toch wel voor de avontuur of dat wat ik niet weet. Ja, en wat ik dan interessant vind is, oké, wat maakt ook dat je dus niet die stap zet? Hè, dus tuurlijk, je kan gewoon door die angst heen gaan, maar als er elke keer op een, ja, een bepaald punt elke keer hetzelfde terugkomt, waar komt dat dan vandaan? En wat zit daaronder? En ik geloof dat je die dingen ook gewoon mag helen vanuit liefde voor jezelf. En jezelf echt op de eerste plaats gaan zetten. En waarom? Ja, if you can't love somebody else, if you can't love yourself first, zeg maar. En dat klinkt heel cliché, weet je, want we lezen het overal. Het zijn geen clichés, want zij zijn geworden. Juist. Omdat het zoveel mensen raken natuurlijk. Hè? En omdat er zoveel waarheid in klopt, zit. Klopt, klopt. Ja. Als ik kijk naar wat je nu zegt, dan kan ik me heel goed voorstellen dat, voor mij is het dan automatisch, denk ik, geef me dan eens een voorbeeld van hoe jij met iemand hebt gewerkt, of wat iemand dan wil hebben en of zo iemand het resultaat wel behaalt. En wat is dat wat jij doet om dat reis te begeleiden naar de keuze maken voor jezelf, durven te vertrouwen in de dingen die jij belangrijk vindt en niet zo belemmerd te zijn door allerlei patronen, ouders, everything in the past. Ja. Want wat ik natuurlijk wel realiseer is op het moment dat het verleden zo belangrijk wordt, is omdat je niet onvoldoende perspectief hebt. Ja. Maar goed, dat is, daar komen we dan weer op. Maar wat is dat? Wat is dat wat je, waar neem je mensen in mee? Waar beginnen ze? Wat zijn de voorbeelden van mensen die na een tijd dachten van, hey, dit is een fantastische plek?
hier wil ik zijn. I want to be here. Amazing. Ja, precies. Ja, ik hoor meerdere vragen. Even kijken welke ik als eerste maak je keuze ga pakken. waar help ik ze voorbij vooral mee, is weer die verbinding maken met je hart en met wat er diep van binnen in jou afspeelt. Ja. En dat is eigenlijk voor al mijn klanten geldt, dat ze daar heel veel moeite mee hebben. Omdat ze vooral vanuit hun hoofd leven. Mm. Weet je, ze zijn zo gericht op alles wat er om zich heen gebeurt, op de dagelijkse gang van zaken. Mm. Daar reageren ze op. Dus hun leven is heel erg reactief in plaats van proactief. Mm. En vooral gedreven vanuit het hoofd. Mm. Dus bezig met werk, met to-do-listen. Wat moet ik allemaal vandaag doen? Dit moet ik regelen, dat moet ik doen. En oh ja, dan nog. En mensen maken zich zo druk over wat er allemaal in het verleden gebeurd is. En wat er misschien ooit nog gaat gebeuren. Ja. En het leven is hier en nu. En je mag ook hier en nu genieten. En dat is die verbinding maken naar dit moment. De verbinding maken vanuit je hoofd naar dit moment, maar ook de verbinding maken met je hart, met je lichaam. Mm-hmm. Zodat je gaat voelen, hey, hoe gaat het nu eigenlijk echt met me? Mm. En wat, en dat is ook weer die zelfliefde, wat heb ik nu eigenlijk op dit moment echt nodig? Ja. En wat speelt er van binnen in me af? Mm-hmm. En welke gedachten gaan er in mijn hoofd rond? Want wat er dus bij die meeste, eigenlijk al mijn klanten ook, gebeurt, is dat er zoveel gedachten in hun hoofd zitten. Maar is dat wel waar? Klopt die gedachte wel echt? Mm, mm. Dus is het waar dat jij pas rust mag nemen als jij alles, heel jouw to-do-list hebt afgewerkt? En is het waar dat jij in het weekend iets alleen iets voor jezelf mag doen? Is het waar? Nou, zo vertellen mensen zichzelf eigenlijk heel veel verhalen. Ja. Als we dan een voorbeeld hebben van een concreet voorbeeld van een klant bijvoorbeeld. Ze was een hele ondernemende vrouw, eigen business ook. En zij liep heel erg tegen het punt aan van, ja, weet je, ik ben zo gestrest, dag in dag uit. Ik merk gewoon dat mijn ademhaling constant hoog is. Ik kan niet meer ontspannen. Mm. We zijn samen aan de slag gegaan. Eerst heel erg met de basis van, oké, maar we gaan die verbinding terugzoeken. Nou, hoe doe ik dat dan? Nou, ik heb ook een achtergrond in mindfulness, yoga, veel met meditatie. Van alles zit erbij. Mm-hmm. Dus ik heb een hele bibliotheek, zeg maar, achter me waar ik gewoon lekker uit kan pakken en kijk van, oké, wat is er bij deze persoon op dit moment in deze fase nodig? Nou, bij haar was het nodig dat we eerst gewoon echt die rust op gingen zoeken. En daarna kwamen bij de overtuigingen van, hey, maar wat maakt nou dat ik gewoon die rust niet kan pakken? En zij had bijvoorbeeld de wens om 2 maanden per jaar naar Bali met haar partner te gaan. Zij werd belemmerd door alles wat andere mensen daar ook van vonden. En zij had ook zoiets van, ja, maar kan ik dat dan wel maken? Dus zij zei heel veel tegen zichzelf, waardoor ze gewoon niet die keus maakte om die stap te zetten naar die reis. Terwijl dat wel een heel diep verlangen eigenlijk van binnen was. Ja. En dat verlangen zijn we ook gaan onderzoeken. Maar wat wil je dan echt? Ja, precies. En waar word jij dan echt blij van? In je business, in je relaties, in je werk. Even flash forward naar een resultaat. Dat heeft ongeveer 9 maanden geduurd. We zijn 9 maanden aan de slag gegaan. We hebben echt gewerkt aan ook een stuk innerlijk kindwerk. Dus ja, klopt. Ja, welke gedachten zitten daaronder en wat belemmerde haar daarin? Echt leren van hoe pak je nou die rust? En daar ook praktisch kijken, wat past bij jou? Ja. Dus niet one size fits all. Mm. Dus zeggen, oh, weet je wat, als jij nou elke dag 5 minuten gaat mediteren, dan kom je er wel. Mm-mm. Nee, oké, maar wat past dan wel? We zijn ook, we hebben een hele mooie energetische sessie gehad. Van alles komt daar eigenlijk bij kijken. Mm. Uiteindelijk is zij daar dus mee aan de slag gegaan. En het resultaat is dat, ja, weet je, ze heeft ook zo'n prachtige review geschreven. Van, joh, ik heb nu echt, ik ervaar zoveel geluk in mijn leven. Ja. En het leven, ik zie het leven als 1 groot feestje. Mm. En zij heeft dus de keuze gemaakt om naar Bali te gaan. Mm. En haar me-time te pakken, wat ze eerst heel moeilijk vond. Maar echt gewoon dagen alleen ingepland en dingen gaan doen. Maar zij vond dan op die dag dat ik niet aan het werk ben, dan moet ik wel bezig zijn. Mm. Dus al die dingen die eronder liggen. Dus zij heeft echt gekozen om die reis naar binnen te maken, met als resultaat eigenlijk dat zij nu gewoon ontzettend geniet van haar leven en gewoon doet waar zij echt blij van wordt. Ja, maar dit is natuurlijk wel, als ik dit zo hoor, dan is het natuurlijk wel echt een
een soort pauze, vertraging en bewustwording. Absoluut. En je kan natuurlijk wel zeggen, ja, kom op, dat kan je toch zelf? Nou, dat is niet waar, want degene die het probleem veroorzaakt gaat het ook niet oplossen. Maar dan is het wel heel mooi dat jij dat wel biedt. Ja. En wat ik merk is, wij leven in een resultaatgericht wereld, waar mensen al van tevoren wil weten, wat is het resultaat als ik nou met jou dit ga doen? Ja. Maar het is andersom. Wat beoog jij? Wat wil jij? Waar verlang je naar? En met jou te werken is een middel, een means. Ja. En zelf zijn ze natuurlijk ook verantwoordelijk om ervoor te zorgen dat dat natuurlijk wel op gang komt. En jij weet natuurlijk welke knoppen en welke richting. En weet je hoe je dat moet bezieren. Ja. En dat is natuurlijk wel weer jouw rol. Want jij bent als het ware een pottenbakker. Ja, inderdaad. Ja. Ja, en het is zo mooi om aan die zijlijn te staan. En dan te kijken van, oh weet je. De groei van iemand te zien. Precies. En kijk, wat ik daarin belangrijk vind. 1, dat ik het voorleef. Practice what you preach. Ja. En 2, het gaat erom dat jij er, dat het een transformatie is. Mm. Dus dat jij er zelf mee verder kan en dat het een blijvend iets is. Ik sta niet voor quick fixes of zo. Nee. Van, oh, we plakken een pleister en nu kan je een maand door en een half jaar later heb jij een burn-out. Nee, ik vind kwaliteit echt ontzettend belangrijk. Ja. Maar dat heb je duidelijk, als ik naar jou kijk, dan heb je dat duidelijk ervaren in je eigen leven. Want dat kan natuurlijk wel genoeg, er zijn zoveel tabletten. Ja, maar, Weet je, wij zijn overmedicalized. Maar het gaat erom, hoe kan je het zelf al pakken? Want ik kan me voorstellen dat zij nu wel de handvatten heeft. Ja. Hoe ze in ieder geval weet dat ze bepaalde stoplichten niet moet negeren. Ja, nou, absoluut. En dat ze ook weet van, hey, het doesn't matter of het nou 9 uur 's morgens is. Volgens mij is het nu het moment van mijzelf. Ja. En dat het geen schuldgevoel hoeft te zijn op het moment dat je dat neemt. Nou, dat. En dat is ook een hele mooie wat je zegt. Want er is natuurlijk een verschil tussen... kijk, jij weet vaak wel van, ja, oké, ik moet mijn rust pakken. Mm. Maar als jij dan je rust pakt en je zit op dat moment en je denkt, ja, maar weet je, ik had ook dit kunnen doen. En nu heb ik dat eigenlijk niet gedaan. En je gaat weer in je hoofd zitten en je kan niet genieten van dat moment. Ja, weet je, dan heeft het ook geen zin. Ja. Want dan raak je nog niet ontspannen, weet je. Want Precies. Het werkt gewoon allemaal in elkaar door. Want dat betekent dat je zenuwstelsel blijft alert. Ja. Dus er blijft spanning in jouw lichaam. Precies. Nou, en dan ga je jezelf opbranden uiteindelijk. Ja. Want dat kan je lichaam op lange duur gewoon niet volhouden. Nee. Die rek is op een gegeven moment uit. Ja, dat is elastiek en op een gegeven moment klopt die. Wat ik ook zo mooi vind in de verlengde hiervan, is dat mensen die zichzelf de ruimte niet gunnen, niet nemen, niet bewust zijn van het feit dat het elastiekje op zijn retour is, die zijn ook totaal niet creatief. En die kunnen eigenlijk ook geen nieuwe dingen uit hun handen krijgen. Nee. Want wat er gebeurt is, op het moment dat je zo in de spanning zit, rek is helemaal eruit, daar is niks meer. Nee, en je krijgt verkramping. Maar niet alleen verkramping in je lichaam, weet je wel. Dat gebeurt ook. Mm. Maar ook verkramping in dus al die andere punten, precies wat jij zegt. Weet je, krijgt een spirituele verkramping, want je... haalt er geen voldoening meer uit. Je creativiteit wordt geblokt. Weet je, dat heeft ook allemaal met je levensenergie te maken. Dus je levensenergie, die daalt. Mm. Dus je reageert. Maar je bent niet proactief bezig om jouw eigen leven in te richten op een manier die volledig bij jou past. En vanuit echt liefde voor jezelf. Mm. En precies wat je zegt, mensen gunnen zichzelf dat vaak niet. Ja. En dat is ook wat ik wel vaak zie. Die drempel om bijvoorbeeld met een coach aan de slag te gaan. Van ja, maar... hou ik eigenlijk wel genoeg van mezelf om dit in tijd, energie en geld in mezelf te investeren? Maar goed, als je dat al niet wilt doen, dan heb je nog een weg te gaan in ieder geval. De voorvraagstuk moet je nog even door. Maar is het ook zo dat het een enorme knieval is, een soort zwaktebod, als je verder moet met een coach? Want ik ervaar, tenminste ik zie dat op het moment dat iemand naar de psycholoog gaat, of een coach, hè. Ik vind een coach een stuk laagdrempeliger en wat meer resultaatgericht, in plaats van kom volgende weer terug en we gaan weer kijken. Is het niet een soort, ervaren mensen niet van een soort zwakte dat ze daar zitten? Is dat een soort verkeerde imago? Ja, ik heb wel het idee dat het aan het veranderen is. Mm-hmm. Dat het steeds normaler wordt, zeg maar. Mm.
En ik denk ook dat het een generatie ding is. Elke generatie kijkt daar anders naar. Ik denk dat de generaties die onder ons zitten, dat al veel meer vanzelfsprekend is. Of als ik kijk naar mijn kinderen, die zijn tussen de 10 en 14 jaar oud, die worden daar al veel meer mee opgegroeid. Het is al heel normaal in de klas dat er iemand even ondersteuning krijgt of zo. Dat is heel anders dan als ik kijk naar bijvoorbeeld toen ik op school zat. Mm. Of ook toen ik jonger was en ook wat ik heb meegekregen. Ja. Weet je, van het zelfstandig zijn en het zelf oplossen en je vuile was niet buiten hangen. Dat zijn overtuigingen. Ja. Ja, die mij ervan weerhielden om bijvoorbeeld wel te zeggen van, hey, weet je, het gaat eigenlijk even niet zo lekker. Ja, ja, en dat dan niet meteen als een zwakte te zien, nee, maar of een falen te zien. Ja. Maar er zit altijd, als je enige vorm van ontwikkeling of succes of vooruitgang wil boeken, dan zit er altijd een, je mag om hulp vragen. Ja. Je mag ook weten dat het helemaal oké is om dat zijn natuurlijk wel voor heel veel mensen heel veel overtuigende belemmeringen. En ze hebben gespannen leven daardoor. Ja. En bewustzijn is soms niet voldoende. Maar je moet ook weten welke handvatten zet ik nou in. Ja. Om dit gevoel eigenlijk wel dit te laten worden. Ja. En ja, gisteren zei iemand al tegen mij, de probleem wat je zelf veroorzaakt, moet slim lachen. Ja, natuurlijk weet ik dat. Dat kan je moeilijk oplossen, want je bent onderdeel van dit. Ja. Dus het is zo fijn als je met iemand in gesprek gaat, ja, die toch wel hele andere dingen zegt, op een andere manier, anders communiceert, anders laten beleven en woorden maken een verschil. En daar natuurlijk acties aan koppelen. Ja, ja, en ik geloof altijd, weet je, we hebben onze eigen kaders. En dat is onze waarheid. Maar als je verder durft te kijken dan jouw kader, dan ontdek je van, hey, maar er zijn nog heel veel andere waarheden. Mm-hmm. En hey, maar daar kan ik iets van leren. En ik denk dat wij hier allemaal ook zijn om als persoon te groeien. En dat groei onderdeel is van ons leven. Dus het is heel jammer dat we zo'n negatieve associatie hebben eigenlijk met falen. Ja. Want volgens mij zit daar je grootste lessen. Absoluut. Ik bedoel, absoluut. Dat onthouden we altijd allemaal. Ja, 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 ja. Ik heb zelfs een serie gedraaid. Het heette Het Succes van het Falen. Hm. Onterecht benoemen wij dat falen, want het zijn 10.000 manieren hoe iets anders zou moeten kunnen. Ja. En wij hebben zoveel potentie in ons die wij eigenlijk gewoon laten varen. Die potentie die boren we nooit aan, omdat wij niet durven te kijken wat is daar voor mij weggelegd. Ja. En dat is heel lastig. Je weet, ik hoor het heel vaak van vrouwen dat ze zeggen, daar zit zoveel in mij. Zoveel heb ik, wil ik. Het komt er niet uit. Ja, dat, ja, ja, hè? Ja. En dan denk ik, oh, hoor je wat je zegt? Ja. Het komt er niet uit, maar je geeft het ook geen ruimte. Je vraagt ook geen hulp. Je zegt alleen, het komt er niet uit. Ja. En daar laat je het bij. Inderdaad. Ja, dat zie ik ook heel veel om me heen. En die struggelen echt met, maar hoe moet ik dat dan doen? Ja. Maar de stap naar hulp daarbij zetten, ja, dat is nog een bridge too far voor sommigen. Ja, maar dat is oké. Want zo'n podcast-serie is natuurlijk wel juist de bedoeling. Dat je niet hoeft te denken van, ik sta met het hek, hè, en ik loer er doorheen. Ik wil zo graag aan de andere kant zijn, maar dat er gewoon hulp is. Ja. En dat vind ik ontzettend leuk. Het is niet de self-help, maar het is, laten we met je samen door het hek lopen. Doe even het slotje open. We gaan kijken naar hoe jij dus je hele wereld van die leugens, van die valse geloven die je eigenlijk wel eigen hebt gemaakt. Ja, ik hoor het natuurlijk wel echt regelmatig. Mensen geloven dingen waarvan ik denk van, hoe ben je daar gekomen? Ja. Waar denk je dat waar is? Waar heb je dat vandaan? Ja, okay. Ja. Hoe heb je dit nou gecombineerd? En denk van, hier kijk ik mee verder. Want het weerhoudt je van de mooiste dingen in je leven. Nou, precies. Ja. En ik geloof, weet je hebt de stem vanuit angst en je hebt de stem vanuit liefde. Maar als je daarnaar leert luisteren, maar je kan dus alleen ook die stem vanuit liefde horen wanneer je stil bent. Wanneer je de verbinding met jezelf hebt. Want anders, als je in je hoofd zit, dan ben je alleen maar aan het overschreeuwen. Je hoofd schreeuwt. Weet je, dus die is altijd het meest aanwezig. Dus die stem van angst, die zal dan ook het meest luid zijn. En om die stem van liefde te horen, mag je dus, is het noodzakelijk om je rust te pakken en om te luisteren en te leren luisteren en te leren herkennen van, hé, maar wat is dan die stem? Oh ja, wat zegt die stem eigenlijk? Daar zijn wij helemaal niet gewend, wij negeren die stem.
Terwijl onze intuïtie weet zo ontzettend veel. Ons lichaam is zo wijs. Die geeft ons zoveel signalen. Maar wij negeren het. Wij zitten hier alleen maar in ons hoofd. En wat ik zo mooi vind, is als ik zo naar jou luister, dan geef je mensen eigenlijk toestemming. Ik vind dat mooi, hè? Ik vind, je geeft mensen toestemming om te zeggen, hey, wacht, daar is een leven wat van mij weggelegd is. En ik tip er nog niet eens aan. Ik raak het niet eens aan, maar dat is wel mijn potentiële leven. Ja. En wat If you can dream it, you can do it. Echt waar. Oh, dat maakt het leven zo maakbaar. Maar een heel groot deel is maakbaar. Ja, 40% dan. Maar dat is al heel veel. En de meeste mensen zitten nog niet eens op 3%. Nou, dat. Weet je, kijk, we hebben geen invloed op de dingen die gebeuren in ons leven. Yes. Maar je hebt altijd invloed in hoe je daarmee omgaat. Exactly. Je hebt invloed in welke keuzes jij maakt in je leven. Ja. En maak jij die keuze vanuit angst of maak je die keuze vanuit liefde? Ja. En je mag dat prachtige avontuur met jezelf mag je tenminste aan. Want dat is zo'n mooi avontuur. Ja. Daar word je zo'n mooi mens van. Je gaat andere dingen ontdekken, andere dingen zien. En de uitkomst is misschien niet zo belangrijk, maar dat weg ernaartoe, wat je allemaal ervaart. Ik ontmoet jou door dit reis. Ik ben echt helemaal blij van, echt. En het is mooi om dit gesprek te hebben. Ja. Een gesprek die mensen vaker over na zou moeten denken. Ja. Jij noemt het zelfliefde. Ik vind het veel groter. Ik vind het ook veel kleiner. Maar ik vind het de moeite waard om aan te beginnen. Absoluut. Nou, mooi. Patricia, ik hoop dat jij genoten hebt. Ik wel. Ik ook. Dank je wel. Ik hoop dat deze mensen tot hier hebben beluisterd. Dat is echt de moeite waard. Het raakt aan de essentie. Aan jouw doel waar je hiervoor bent. Om dat in ieder geval te zien, aan te raken. En daar iets van te beleven en te ervaren. Ja. And absoluut. You are the middle. Zo is het. Dankjewel, Patricia. En, ja, dankjewel. Ik hoop nog op heel veel leuke momenten met jou. Ja, gezellig. Ja, mooi. Dankjewel. Jij bedankt.